dit wordt ook een podium voor kleinkunst bijvoorbeeld. Ja. Heel veel, Dat hoop ik. Ja. waar heel weinig plek voor is in de provincie kleinkunst. Ja. Veel druk tussen wal en schip in een beetje. Ja, joh. Nou ja, ik wil podium bieden aan iedereen die het elders niet krijgt. Ja, dus dat is eigenlijk in het kort. Ik heb zelf met name, Frank weet dat ook, het is heel erg moeilijk om bepaalde muziekstromingen of bepaalde activiteiten op het gebied van theater, om daar ergens een podium voor te krijgen. Ja. En hij kent dat. Ja. Het is een leuk klein pandje. Ja, het met is ook een fantastisch. klein podium. Heb je boven het podium al gezien? Nee. Boven heb ik ook nog een podium. Ja, zullen we samen even inlopen? Ja, zeker. Ja? Als je dat wilt zien, allemaal. Ja, Ik hou de tuurlijk. keer en de kelder met de Wie wil- muziek, hoe je dat we ziet. willen al- Oh, de hoofd in beeld. Oh, nou, dit is een trap uit 1860. Helemaal gerestaureerd. Alleen die kuubstukken en de leuning die waren nog goed. De rest heb ik laten namaken. Oké. Dus gans. Oh joh, ik nu zie gemaakt. hier de moderne... Een moderne boot zit erin, joh, zo'n roes. En dus wel een ontzettende lange trap. Maar dit komt omdat het 4 meter hoog plafond. Dus ja, dan hebben ze zo'n hele lange luie trap wel nodig. Is het bij je half, Frank? Ja. Die is nog een goede fitness. Oh man. Nou, hier zijn we eigenlijk ook al best ver gekomen met alles. Wat we hier gedaan hebben, is in alle doorgangen op één heugde gemaakt. En versteviging doorgevoerd aan de constructie. En is de stucadoris begonnen. Ja, de stucadoris bezig. Ik zie het. Het is een mix van nostalgisch, van super strak, van een beetje hippie-achtig, Ja. een beetje flauwe Ja, power. ja. Ik pretendeer ook een aaie hippie te zijn. Oh, Dat heerlijk. is alleen van de boetekant niet zo. Ja, dat is er nog een. Dat is nog zo een. Dat is ook zo'n aaie hippie. Suus al niet eraan, hè? Aan je hippies zonder hoor. Ja, nou ja, ik ben eigenlijk net jong voor de hippie tijd. Ik kijk er altijd met zeer veel bewondering naar. Dus Ja. die hippies met die lang haar en Ja, die ja, gewoon ja. ze zinnen naaien. En het was allemaal peace and love Ja. en happiness. Nou, dat wil ik hier eigenlijk ook wel bereiken. Is dit een... Het klinkt wel als een jongensdruim. Vecht? Nee, dat is geen jongensdruim voor mij, maar dat is wel geworden. Kijk, ik heb best wel een bewogen leven achter mij en van alles mee gemaakt. En ik ben opeens in financiële welstand terechtgekomen. En ik ken allemaal dit soort dingen kan ik doen. Is het de loterij gewonnen of zo? Nou, ik ga elders, die had je een eigen zaak. En die hebben me een enorme goede basis verschaft in het leven. En ik ben nu 24 jaar zelfstandig en ik verdien hartstikke goed. En ik ken dit soort dingen kan ik allemaal doen. En vervolgens kiest zich dat inzetten, die ideeën, maar ook die kapitaal, hier een soort inloop, gemeenschapshoes van te maken. Waar Ja. heel veel mensen... Hard nodig. Dat is gewoon heel Ja, nodig. Dat is absoluut. heel nodig. Alle podia, ik ben ook dat begonnen, alle podia zijn op sterven naar dood. Alleen maar wat gesubsidieerd werd, dat heeft nog overlevingskans. De rest Aha. is allemaal financieel oninteressant. Er is niet voor niks op morgen gehad die jazz in een café. Want dat kunt er toch nemen. Ja, erg hè. Ja, nee, maar dat is Ja, het zo. dat is- Daar ja. kan ze niks kwaad doen. Ik kan ook niet, het vaste cliënteel kan dan niet zeggen van, nou, hey, wat hebben ze me toch nu voor een band neergezet. Want dat is toch binnen. En dat is triest. Ja. Dat is triest, maar dat is wel de realiteit. Hey, even de line-up hè, voor begin juni. Oh, Het ja. festival hè. Ja. De gasten natuurlijk die connecties wel in de muziekwereld. Ik heb door de jaren heen enorm veel connecties opgedaan. Ja. En ja, wat even een paar dingen wat leuk is ik heb Artist in Residence Saskia Laro met Warren Bird, die is een 3 dagen hier. Die doen van alles, van workshops tot grote optredens. Nou ja, wat die groot is dan. Hè. Ik heb uit Amerika is Kim Clark op bas. Ik heb Joe Bowie is hier. Nou, de list is very long. The Preacher Man uit Nederland, Ad Kolen, het Limburgs jazzcollectief. Dus alleen maar jazzmuzikanten uit Limburg, zowel Belgisch als het Nederlandse gedeelte. Ja, en in Free Jazz, hier is Free Jazz podium.
Die gaan voor free jazz doen. Dus er zijn meestal maar 10, 15 man die dat wel leuk vinden, maar die komen dan niet voor free jazz. Maar is dat een soort van improvisatiesessie dan? Ja, dat is puur geïmproviseerd. Jammen. Ja, jammen. Ik zou een beetje verder willen gaan dan jammen. Het is gewoon muziek met, dit is, als je die free jazz mensen bezig ziet, die zijn gewoon met haar helemaal gefocust op haar instrument en op haar oren. En niet zozeer met het publiek bezig. Dat is gewoon een belevenis. Ja. Dat is op dat moment wat in aan de boven komt, werd gespeeld. En dan werd ook collectief werd dat gevoel gedeeld. En dat werd samen een hele mooie blend van muziek. Een soort van intuïtief muziek maken. Precies. Okay. Dat is wat vandaar de naam free jazz ook. Ja. Ja. Hey, voor mensen zoals die hebben ze een naam bedacht ooit, hè? Oké. Kom in de kat, ik ben gelabeld. Jongens, pas op, ik kreeg een labeltje. Nou, wat is het? What's the verdict? Ik ben een filantroop. Een filantroop? Oh ja, dan weet ik wat het is. Dat zijn mensen die geld hebben en door iets goots mee doen voor de maatschappij. Ja, precies. Precies, daar ben ik. Nou, dus dan moet je dat... Dankjewel. Nou, dankjewel. Lekker, dat etiketje. Nou, ik heb dat ook een beetje van mijn vader. Mijn vader zei altijd, jongens, het goed met die geit, dan moest je ook proberen aan voor andere mensen ook te betekenen. Ja. Wilde moet je delen. Ja. Precies, ja. Waarom? Ja, ik vind het heerlijk om te doen. En dat is zo mooi, die waardering die ze kregen, ook met name van muzikanten, die dan een kans kregen om te spelen. Want er zijn zo weinig podia waar bepaalde dingen kunnen plaatsvinden. Ja, daar doe ik het voor. Nou, ik weet dat veel muzikanten, artiesten, ook gearriveerde lui, dat die het juist leuk vinden om op dit soort plekken muziek te komen maken. Omdat dat brengt iets bijzonders aan de muziek. Ja. Net zoals een glas wien, een glas Spaanse wien smaakt natuurlijk lekkerder als ze ook in Spanje aan het strand zit. Oh ja. Snap je wat ik bedoel? Ja, dan neemt ze een fles mee naar huis toe. En dan zo, ja. Dus die muziek, voor lui, niet alleen voor de lui die komen kijken en luisteren, maar ook voor de mensen die de muziek maken, geeft deze plek natuurlijk toch een aparte dimensie aan muziek. Hoe is het trouwens met de akoestiek? Akoestiek is eigenlijk, goed. Ja? Alles is eigenlijk oké. En de mensen komen ook voor die sfeer. Wat toen zei ze, dat is precies waar de mensen voor komen. Want heel veel mensen komen gaan ineens voor de jazz. Er komen eigenlijk heel weinig mensen voor de jazz, maar die komen voor de sfeer. Ja. Die vinden het leuk. Ja. Mensen zijn allemaal relaxed hier en die sfeer vinden ze erg fijn. En dat is eigenlijk wat over het algemeen de reactie van het publiek is. Mensen die komen. En de muzikanten, ja, ze willen allemaal heel graag spelen. Du bent net als Tim ook echt een jong van Zwamen? Ik ben van Zwamen, geboren, ja. Mijn moeder was van Zwamen, mijn vader was van Tegelen. Oké. Wat voor signalen kreeg ik van de dorp op dit initiatief? Geweldig. Men is lovend, maar men moest alleen meer komen. Ja, weet je, kijk, het is moeilijk. Als er een labeltje aanhangt van het is jazz, dan zijn er heel veel mensen, oké, daar vind ik niets aan. Ja. En dan kom ik niet. Maar als ik het er niet aanhang, dan zeggen ze van, ja, maar ik dacht dat die muziek was, maar dat is toch weer verschrikkelijk, bij de beesten af. Ik ben helemaal stapelgek van de muziek. En dan zijn mensen ontevreden. Dus ik denk, men moet gewoon eerlijk zijn en ook zeggen wat ze brengt. Ja. Ik probeer niet alleen jazz te brengen, ik probeer ook een beetje funk, danceball. Beetje poppy soul ook nog door te mengen. En dat iedereen toch ook wel enigszins tevreden is. Een beetje blues erbij. Maar ik ga ook free jazz doen. Ik wil ook dit jaar samba bands ook. Met zo'n trummetjes. Allemaal mooi verkleed. Ja, een happening. En dan kan ze ook gewoon aan de bar komen zitten. Dan kan ze aan de bar komen zitten. We hebben een boetebar. Dat hele terrein daar kunnen we een heel groot podium. Dat hebben ze nog niet gezien. Nou, dus niet alleen binnen. Het is ook goed. Oh, hier, een mooi overzicht. Kijk, daar zijn de tribunes. Nou, het is wel een heel mooi verhaal. Dat is natuurlijk nooit zo ver lang op de tv. Ja, zoveel zendtijd zal ik wel niet krijgen, maar het is wel een heel we begonnen al richting een dubbele aflevering. Nou, luister wat het geval is. Hè. NS wou dit pand slopen. Ja. En de gemeente Zwamen zei, ik ben ze van niet akkoord. We willen hier gemeenschapshuis hebben. Of we willen hier iets maatschappelijks mee doen met dit pandje. Dus gewoon te zonje om te slopen. De geest me toch niet vertellen dat dadelijk een boetepodium is? Ja, dat zijn de tribunes. En dat heeft de gemeente Zwamen toen bedongen. Maar daar heeft nooit immers gebruik van gemaakt. En uiteindelijk kwam Vecht. Ja. Part-time filantroop. Ja. Uit Zwamen. En er zit van,
ik gewoon er een jazzpodium van maken. Ja, nou, gemeenschapshuis met jazzmuziek. Van de jazz, de gedachte van de jazz moet gewoon meer verspreid werden. Kijk, het sterft uit, mensen horen het niet meer. Op radio is het ook al verbannen. Ja, dat was vroeger een mooi jazzprogramma, is er niet meer. Ja, waarschijnlijk ook omdat er niemand naar luistert. Dat snap ik ook wel. Maar toch, ik vind, dat is maar 1% van de mensen die luistert naar jazz, die vindt jazz leuk. Maar die hebben ook recht op iets, snap ze. En ik wil dat gewoon zo weer in leven haaien. Dat er nog gaat goed. Ja, dankjewel. Succes man. En leuk dat ze dankzij Tim even snel hier naartoe komen. Ja.